Het ruint werkelijk ongelukken. Rondom in de provincie hebben we het 10-tal ongelukken west. Bouke Deelstra zit correct boetenljouwt. Ja, Bouke, wat verneemt je van de gladens? Nou, we ben correct hinderrieden Arjen en toen voelde het is er eens reuze tagoed het gong hier op de binnenwegen van Ljouwert. We ben hier bij de hek om Ljouwert heen en dat is dan denk ik correct het probleem. Meesten denken misschien, nou, hier valt het nog correct wel even wat daar. Het zit rond de 0 graden op dit stuit en soms denk je stikken dat valt wel wat daar. Maar even later, dan is het dus inderdaad weer super glad. Er is ook een auto achter die en hier ook wat meesten in de vangrail. Sjost je zelf ook dat er een soort ongelukken bad binnen? Ja, nou onderwijs hier in Ljouwert voelt het wel een slagje daar. Maar inderdaad hier vlak achter me, deze BMW, die had wat minder geluk gewoon. En we zorgen dat inderdaad meer om ons heen. Hier ik verhaal, dat zijn al 40 ongelukken in Friesland. En juist ik meestal meer voorzichtig hier op de hek. Het gaat heel stadig. En verderop, ik krijg wel wat zwaailochten die deel kwamen. Dus het gaat niet, kan wel stellen hier in Friesland. Ja, dat is nou bij de hek, Bouke. Maar wat zijn dan de grootste kniepenpunten in de provincie? Ja, dat is dus hier inderdaad bij de hek. Dat is een punt wat nou heel stadig onriet. Maar er zijn meerdere punten. De Woudwei, de N31 van Ljouwert naar Drachten. Daar gaat het is dan meerdere keren misgong. We hadden wij hier van Ljouwert naar Heerenveen. Dat is de A32. Daar ben ongelukken bad. Eens op alle snelwegen. Want de A6 richting de Lemmer van de Jouwer. Daar ben ik al ongelukken bad. En de hele A-zone eigenlijk, daar is het ook al misgang. We kunnen eens wel stellen op alle wegen in Friesland, alle grote wegen. Ja, daar ben ongelukken bad.